Eenzaamheid is een gevoel dat je niet verbonden bent met de mensen om je heen. We maken het allemaal mee. Ga maar eens naar een feestje en je gaat bij mensen staan die dan de kring niet openmaken, maar je staat daar en niemand reageert op jou. Hoe naar kun je dan voelen? Het is een probleem dat je net altijd joggen, maar dat Elsen niet een treffen kan. Eenzaamers. In de Ierseberg in Dokkum wordt daarom een workshop doen over dit thema. Mijn doel is dat mensen die willen werken met mensen die eenzaam zijn, dat zij snappen wat het inhoudt voor de mensen die eenzaam zijn en dat ze niet de verkeerde acties ondernemen, waardoor ze iemand zich nog eenzamer laten voelen. De workshop is georganiseerd door de gemeente Noord-East-Friesland, die het meer weet over hoe grote eenzaamers in de gemeente spelen. Er zijn wel getallen bekend, maar het gaat dus eigenlijk minder om de aantallen. Het gaat dus vooral om het begrip eenzaamheid. Want uiteindelijk kent iedereen wel eenzaamheid. En het is heel belangrijk dat we dat leren herkennen en signaleren. En dat we begrijpen wat eenzaamheid nou eigenlijk is. En ik dat mensen een makkelijker rol gaan praten, want er heerst nog een behoorlijke taboe op eenzaamheid. Eenzaamers is nevens de gemeente een wichtig thema om meer omdenken aan te gaan. Hetzelfde geldt voor de vrijwilligers en professionals die het onwijzig binnen. Ik ga wel een paar stages rond. Ik wil bij eenzame mensen wezen. Ik wil elke leeftijd. Ik merk het ik wil gewoon bij mensen van mijn leeftijd. Dus het speelt het wel en het is gewoon, ja, het is heel triest om te zien. Het hoeft net. Regelmatig hebben we daarmee te doen in onze eigen kring van Kommersberg en Vinkeleester. Om hier adequaat iets mee te doen. Om hun een beetje, wanneer we daar zien oorrennen, dat we daar nergens handelen kunnen. De belangrijkste les van deze media: eerst stilstaan bij die eigen eenzaamheid. Als je nagaat hoe jij jezelf zou voelen als je eenzaam bent, wil je eigenlijk maar dat iemand dicht bij je komt. En als je dat snapt, dan ga je niet binnenkomen en zeggen ik heb een cursus voor u of u kunt koffie drinken of meteen met van alles waar mensen niet op zitten te wachten. Mensen zitten te wachten op nabijheid en niet op allerlei ongevraagde adviezen.